Om met 3 eilanden aan tafel te zitten, dat is al een mijlpaal. En we zijn er ontzettend blij dat we het mogen faciliteren. En dat ik ook als lid van de centrale commissie van Gibraltar daarmee vorm aan mag geven. En het geeft zoveel energie om de leraren onderling te zien, maar ook de besturen. Je ziet gewoon, wij willen het beste voor de komende generatie van studenten, van leerlingen. Dat iedereen zijn plek weet te vinden en dat de leraren ook de drijf erin houden door nascholing, door elkaar te leren kennen, delen van best practices. Dus een belangrijk moment vandaag. Wij hebben niet zoveel lerarenopleiding aan de Universiteit van Aruba, alleen nog een opleiding wiskunde. Daarom is vooral het IPA hier present erbij. Maar in de toekomst hopen wij over de eilanden heen samen veel meer de focus, ook met Nederlandse aanbieders, op de lerarenopleiding op de eilanden te leggen. Het onderwijs op Aruba is aan het groeien, maar daarbij horen ook leraren, docenten, bestuurders die meegroeien, terugkomen, hier een bijdrage leveren of hier blijven, doorstromen. En daar zijn we met z'n allen heel hard aan bezig om ook voor de leraren een werkklimaat te creëren wat inspirerend is en blijft.